De Heer sprak bij monde van de profeet Jeremia de volgende woorden over Babel en Chaldea. Maak bekend onder alle volken, laat het horen, geef het door. Houd het niet verborgen, maak bekend. Babel wordt veroverd. Bel wordt te schande gemaakt. Marduk is ten einde raad. Babels beelden staan te schande, zijn afgoden zijn radeloos. Want een volk rukt op uit het noorden. Het maakt Babel tot een woestenij. Niets of niemand zal er meer wonen. Ieder mens, elk dier is op de vlucht geslagen. In die dagen, in die tijd, keert het volk van Israël terug, samen met het volk van Juda, spreekt de Heer. In tranen zullen ze op weg gaan, om de Heer hun God te zoeken. Ze zullen vragen welke weg naar Sion leidt en richten hun schreden er naartoe. Ze zullen aankomen en zich opnieuw verbinden met de Heer, in het verbond dat eeuwig duurt en dat ze nooit zullen vergeten. Mijn volk was een dolende kudde schapen. Hun herders lieten hen dwalen, ze dreven hen de bergen in. Daar dwaalden ze over heuvels en bergen. Ze vergaten waar hun schaapskooi was. Voor wie hun pad kruisten, waren ze een prooi. Hun belagers zeiden, wij maken ons niet schuldig. Zij zelf hebben gezondigd tegen de Heer. Hun ware weidegrond tegen de Heer, de bron van hoop voor hun voorouders. Maar vlucht nu weg uit Babel. Verlaat het land van de Chaldeeën. Vlucht als bokken voor de kudde uit. Want ik breng grote volken samen en vuur ze aan om tegen Babel op te trekken. Ze komen uit het noorden, belegeren de stad. Ze wordt door hen veroverd. Ze hebben uitmuntende schutters. Hun pijlen treffen altijd doel. Chaldea wordt de prooi van plunderaars. Naar hartelust roven ze, spreekt de Heer. Chaldeeën, jullie hebben mijn bezit geplunderd. Ook al waren jullie toen nog vol blijdschap. Ook al hieven jullie vreugdekreten aan. Ook al sprongen jullie op als kalveren die mogen dorsen. Hinnikten jullie als hengsten. Jullie moeder zal te schande staan. De vrouw die je gedragen heeft, wordt vernederd. Ze wordt de geringste onder de volken. Een uitgedroogde vlakte, een dorre woestijn. Door de toorn van de Heer wordt Babel ontvolkt. Heel de stad wordt een woestenij. Ieder die daar komt zal huiveren. De adem stokt hem in de keel om het onheil dat daar heeft getroffen. Stel je op in slagorde rond Babel. Boogschutters, leg aan. Spaar je pijlen niet. Want Babel heeft tegen de Heer gezondigd. Hef strijdkreten aan, omzingel de stad. Ze zal zich overgeven. De torens storten in, de muren worden geslecht. Voltrek aan de stad de wraak van de Heer. Doe met haar wat ze zelf heeft gedaan. Dood de zaaiers van Babel. Roei de maaiers in de oogsttijd uit. Door het moordend geweld vlucht ieder naar zijn eigen volk. Keert iedereen naar zijn eigen land terug. Israël was een dolend schaap, door leeuwen van de kudde verdreven. Eerst viel het ten prooi aan de koning van Assyrië, een andere kloof daarna de botten af. Nebukadnezar, de koning van Babylonië. Daarom, dit zegt de Heer van de hemelse machten, de God van Israël. Ik ga de koning van Babylonië en zijn land straffen, zoals ik de koning van Assyrië heb gestraft. En ik zal Israël terugbrengen naar zijn weidegrond. Het zal weer op de Karmel en de Bazan grazen, en het zal in het bergland van Efraïm en Gilead zijn honger stillen, spreekt de Heer. In die dagen, in die tijd, zal ik onderzoeken of er nog waandaden op Israëls rekening staan. Ze zullen er niet zijn. En ik zal onderzoeken of Juda nog zonden op zijn rekening heeft staan. Ik zal ze niet vinden, want allen die ik in leven laat, zal ik vergeven. Trek op tegen Merataim. Ruk op tegen de inwoners van Pekot. Volg ze, vel ze en vernietig ze, spreekt de Heer. Doe alles wat ik jullie heb bevolen. Hoor, het land is vol wapengekletter. Het gaat gebukt onder oorlogsgeraas. Ach, nu is de hamer die de hele aarde sloeg, gespleten en verbrijzeld. Ach, nu is Babel zelf een schrikbeeld voor elk volk. Babel, je hebt jezelf een val gezet en je bent gevangen zonder het te merken. Je bent gestrikt, kunt nergens heen, want je hebt de Heer getart. De Heer heeft zijn wapenkamer geopend. Hij heeft in zijn woede zijn wapens gegrepen. De Heer, de God van de hemelse machten, doet zijn krijgswerk in Chaldea. Val Babel aan, val aan van alle kanten.
Breek de voorraadschuren open, gooi alles op een hoop. Alles was het graan. Vernietig alles, niets mag overblijven. Snijd alle leiders van Babel de keel af. Voer ze naar de slagbank, al die stieren. Wee hun, hun laatste uur is aangebroken. Het moment waarop men het met hen wordt afgerekend is gekomen. Luister naar de vluchtelingen die uit Babel zijn ontkomen. In Sion brengen zij de boodschap. Dit is de wraak van de Heer, onze God. Hij heeft zijn tempel gewroken. Stuur boogschutters naar Babel. Sla het beleg voor de stad. Laat niemand ontkomen. Vertel wat ze heeft aangericht. Doe met haar wat ze zelf heeft gedaan. Ze was hoogmoedig tegenover de Heer, de Heilige van Israël. De soldaten zullen sterven op de pleinen. Elke krijgsheld sneuvelt op die dag, spreekt de Heer. Ik zal je straffen, hoogmoedige stad, spreekt de Heer, de God van de hemelse machten. De stad, de dag dat ik je straf, is nu gekomen. In je hoogmoed zul je struikelen en vallen. Niemand helpt je overeind. De steden om je heen laat ik in vlammen opgaan. Het land valt aan, vuur ten prooi. Dit zegt de Heer van de hemelse machten. Ook al wordt het volk van Israël verdrukt, samen met het volk van Juda, ook al houdt hun vijand hen vast en mogen ze van hen niet gaan, hun beschermer is sterk. Zijn naam is Heer van de hemelse machten. Hij zal zeker voor hun recht opkomen. Hij zal op aarde rust brengen, maar de inwoners van Babel zal hij hun van hun rust beroven. Het zwaard treft de Chaldeeën, spreekt de Heer. De inwoners van Babel, leiders en wijzen, het zwaard treft de orakelpriesters. Ze staan voor schut. Het zwaard treft de troepen. Ze staan verlamd van angst. Het zwaard treft paarden en wagens. En Babels huurlingen worden als vrouwen. Het zwaard treft alle voorraadkamers. Ze worden geplunderd. Een verzengende hitte treft alle rivieren. Ze vallen omhoog. Ze vallen droog. Het is een land vol afgodsbeelden. Het wordt door de demonen tot waanzin gedreven. Er zullen daarom woestijndieren en hyena's wonen. Er zullen struisvogels in ruïnes huizen. Nooit meer zullen er mensen wonen. Het blijft ontvolkt tot in het verste nageslacht. Ik heb Sodom, Gomorra en de naburige steden verwoest. Ik liet daar niemand meer wonen, spreekt de Heer. Zo zal er niemand meer wonen in Babel. Geen mens zal er nog wonen en verblijven. Er komt een volk aan uit het noorden, een grote overmacht. Vele koningen van de einde der aarde worden aangevuurd tot de strijd. Ze houden boog en zwaard gereed. Wreed zijn ze, meedogenloos. Hun krijgsrumoer klinkt als een bulderende zee. Ze komen op paarden aangestormd. Hun leger staat in slagorde als één man gereed voor de strijd. Het richt zich, Babel, tegen jou. De koning hoort van hun komst. Zijn handen beginnen te trillen. Angst en paniek overvallen hem, zoals weeën een barende vrouw. Zoals een leeuw een kudde overvalt. Vanuit het struikgewas bij de Jordaan. Zo val ik Babel binnen en jaag het volk uiteen. Welke held zou ik het laten beschermen? Wie is als ik? Wie kan mij trotseren? Welke herder houdt tegen mijn stand? Luister daarom naar het besluit van de Heer dat hij over Babel heeft genomen. Hoor wat hij met Chaldea van de plan is. Hij zweert dat zelfs de zwakste schapen worden weggesleurd. Op hun weidegronden klinken kreten van verbijstering. Babel is gevallen. Van die tijding beeft de aarde. Alle volken horen hoe het schreeuwt.